New public management. Digitaal is het nieuwe normaal. Disrupt or be disrupted. Ik heb nu iets nodig, Tielemans. Dat heb ik de kiezer beloofd. Taak! Weet u dat het Nederlands tegenwoordig in het Engels wordt gegeven? Fuck! Ik vind dit geen goed idee. Geweldig idee. Hoe ver zijn jullie bereid te gaan? Dat is bijna misbruik maken van staatsmacht. Het is ook maar een advies. Ah, je hebt gelijk. Not the fame, not the blame. Heerlijk. Doe maar even de samenvatting. Dit was de samenvatting. Meer ambtenaren. Wat zijn precies de klachten? Daar kan ik helaas geen mededeling over doen. Het gaat hier over 4 witte cisgendermannen die het niet gewend zijn om tegengesproken te worden. Wie denk je dat ze zullen geloven, Harm? Wat een lafheid. Stop met denken. Laat het aan mij over. Blijf slapen. Ik doe het licht uit.